Dear Lord, Lieve Heer, it seems just moments ago het lijkt nog maar kort geleden, we stood in 2018 toen we in 2018 stonden and watched you change the course of the movement. en wat een verandering in de beweging tot stand heeft gebracht. It's approaching 3.5 years later. We zijn nu 3,5 jaar later. Lord, I pray that we will learn the lessons from this history. Ik bid, Heer, dat we de lessen uit deze tijdsperiode mogen leren. May we not lose sight of the seriousness En dat we ook niet de serieusheid ervan uit het oog verliezen. of a failure to educate ourselves properly. En dat we niet falen om onszelf te blijven ontwikkelen en te blijven leren. Of a failure to see love in the messages given. En dat we niet falen om liefde in deze boodschap te herkennen. Of a failure to let the corrections change our hearts. Dat de correcties ook en de boodschap ook ons hart mag veranderen. Save your people, I pray, from the Laodicean condition. Ik bid dat u ons volk van de Laodicea toestand mag redden. And I pray that you'll be with us now. En ik bid dat u nu met ons zult zijn. In Jesus' name, amen. In Jezus' naam. Amen. So I last taught on January 1. De laatste keer dat ik een presentatie deed was op 1 januari. And I didn't get through all of that I wanted to cover. En ik was niet in staat om alles wat ik wilde delen, te delen met u. So this is really a completion of the January 1st presentation. De presentatie van vandaag is dus ook een afronding van de presentatie van 1 januari. We started, but we ran out of time. We zijn op 1 januari begonnen, maar we hadden niet voldoende tijd om het af te maken. I chose to focus that presentation on 2014. Ik heb er toen voor gekozen om in die presentatie op 2014 te focussen. Adventism identifies correctly De Adventkerk, het Adventisme, that it's all about the Sunday law. Zegt dat het allemaal Everything's all about the Sunday law. De Adventkerk zegt dat het allemaal om de zondagswet draait. And as we walked out of the reform line of the priests, En nu wij de reformlijn van de priesters verlaten hebben, I wanted us to identify correctly what took place in that history. wilde ik voor onszelf helder krijgen wat er precies in deze geschiedenis heeft plaatsgevonden. That it exists in two parts. Dat het uit 2 delen bestaat. 1989 to 2014. 1989 tot 2014. Accept that 2014 exists. Accepteer dat 2014 bestaat. It's prophetic context. Het is profetisch materiaal. Profetische With context. all the implications for Adventism. Met alle implicaties voor het Adventisme. For the United States. Voor de Verenigde Staten. For a final generation. Voor een laatste generatie. Someone said recently. Iemand zei laatst. In someone else's presentation. In een presentatie van iemand anders. Where lots of people commented. Waar veel mensen commentaar op hadden. And they should be grateful I wasn't there to answer them. En dus ze zouden blij moeten zijn dat ik er niet bij was om hun te beantwoorden of op hen te reageren. I mean, a lot of the comments, not necessarily this one.
En ik bedoelde heel veel commentaar, niet per definitie deze. God led us with baby steps. God heeft ons met babystapjes geleid. I don't agree. Daar ben ik het niet mee eens. If you think that this was baby steps, Als je denkt dat dit babystapjes waren, the reason we need to repeat the history de reden dat we deze geschiedenis is opnieuw moeten because it doen, impacts how we behave now. is van invloed op wat we, op hoe This was we not ons nu gentle. gedragen. Hier in het begin, daar was het niet vriendelijk. I Waren would geen kleine suggest this stapjes. entire reform line is brutal. Ik wil voorstellen dat deze hele reformlijn grof is. Grof is. 2012 is a neat example, 2012 is een perfect voorbeeld. but it's not the only one. Maar het is niet de enige. If you're here, Als je je hier bevindt, you predict 2014 is the Sunday law. je voorspelt 2014 als de zondagswet. You find that it's about you and 5 other people. En je begrijpt dat het jou en 5 andere mensen, dat In het a daarom world of draait. billions, that can't be right. In een wereld van een miljard mensen, dus dat zal wel niet kloppen. Numbers matter, Wel, getallen doen ertoe, do they? toch? And then 13, 14. En dan 2013, 2014. 14 passes. 2014 gaat voorbij. No Sunday issue. Geen zondagswet voorbeeld. Still no one agrees with you. Nog steeds is niemand het met je eens. 15, 16, 17, 18. 2015, 16, 17, 18. You're really lonely Je staat helemaal alleen. and you're not shaken because you know it's right. En je bent niet van je pad gebracht, want je weet dat het klopt. And people have been trying to get through to for 3.5 years. En voor 3,5 jaar hebben mensen hier mee moeten worstelen. Saying, don't talk about 2014, I want to know about Panium. En waarin ze zeiden, hebben het toch niet over 2014, maar hebben het toch over And expressing Panium. doubt En hebben twijfel uitgesproken, because it's January 2022 omdat het januari 2022 is. and I haven't laid it out yet. En ik heb het nog niet uitgelegd. What would those people have done in 2012? Wat zouden deze mensen in 2012 gedaan hebben? This is not being led gently. Dit is niet babystapjes, dit is niet vriendelijk You could begeleid. argue that God is doing the best he can, Natuurlijk doet God het beste wat hij kan. but I see the tests this movement has faced as brutal ones. Maar ik zie dat de testen die deze beweging heeft moeten doormaken als If best that was grove, not the heftige case, tests. En als dat niet het geval was geweest, more people would be here. dan zouden er meer mensen nu met ons zijn geweest. But not 1 in 200 who's had an opportunity has accepted. Maar niet 1 in de 200 die mogelijkheid hadden, hebben het geaccepteerd. Because I don't think they found it gentle. Want ik denk dat ze het niet vriendelijk vonden. Accept the date exists. Accepteer dat de datum, dat het jaar bestaat. Wait 4 to 5 years. Wacht vervolgens 4 tot 5 jaar Start to see why. en begin dan te zien waarom. Start to see the content. En begrijp de inhoud beter.
And from 1989 to 2014, Van 1989 tot 2014. how was that prophetic history laid out? Hoe werd die profetische geschiedenis uiteengezet? How did you understand the 25-20? Hoe begreep je de 25-20 precies? How did you understand any of that prophetic content here and here? Hoe begreep je de profetische boodschap op dat moment? People waited Mensen hebben gewacht for God to lead voor God om de leiding and te for it nemen. to be laid out En voor hen om het duidelijk te by krijgen. the mouthpieces he chose to work through. Door de personen die hij uitkoos om door te werken. I don't think it's disconnected from sexism. Ik denk niet dat het losstaat van seksisme. Or the Laodicean condition. Of de toestand van Laodicea. That you get to this period, Als je dan tot deze volgende periode komt. female leadership, Het leiderschap door middel van een vrouw. and the content, En de inhoud van de boodschap. and the vast majority of the movement, Het grootste deel van de beweging. who stay with the movement, Die bij de beweging bleef. say thank you for the theme, Zeggen, dankjewel voor het thema. now we'll work equality out for ourselves. En nu zorgen we dat we gelijkheid voor onszelf wel duidelijk krijgen. Dat doen we zelf And wel. apply it how we want to. En we passen het toe op een manier die we zelf graag willen. In 2019, In 2019, how much of equality was understood? hoeveel begrepen wij van gelijkheid? What was explained was no headship, Wat er toen werd uitgelegd is dat er geen headship moest zijn. Geen man die de leiding had over een gezin. no sexist standards Geen seksistische standaarden. in Geen normen. dress reform. In kledinghervorming. God gave us 2 months only God gaf ons slechts 2 maanden to internalize that om dat te begrijpen. before a new dispensation started. Voor ons om dat te leren. Voordat een nieuwe dispensatie begon. And God was going to define for his people En God zou vervolgens dat verder voor zijn volk how to uitleggen. understand the prophetic message of gender equality. Hoe de profetische boodschap van gendergelijkheid eruit zou And moeten most zien. of the movement turned off. En de meeste mensen in de beweging hebben daar niet naar geluisterd. Most of the movement weren't listening by then. Het grootste deel van de beweging heeft daar niet naar geluisterd. Weren't willing to allow God to open up what equality had to look like. Waren niet bereid om te luisteren naar God, om te zien wat gelijkheid voor hen betekende. Because now the message shone a light on their own character. Het nu begon omdat de boodschap nu een licht op hun eigen karakter begon te schijnen. And now the person holding the torch is female. Nou, nu is degene die de leiding heeft een vrouw. And after just 2 months En dan na slechts 2 maanden to listen, rewatch, absorb the German camp meeting, en dan vervolgens naar de Duitse campmeeting te kijken opnieuw en nog een keer. what that was to look like
prophetically had to be laid out. Hoe dat er profetisch gezien uit zou moeten zien, moest dan And the nog vast uitgelegd majority worden. of people have decided to do that for themselves. De meeste mensen van deze beweging hebben besloten dat zelf te doen. To think the way Laodicean Adventists thought back here, De manier waarop de Laodicea dat hier deed, when they said, we have our own personal experience. toen ze zeiden, wij hebben onze eigen persoonlijke ervaringen. We will wait for God to tell us directly. We wachten op God. Hij zal ons persoonlijk wel Not through instructies human being. geven. Niet door een ander mens zal hij dat ons vertellen. That's the same mindset that made Adventism reject the earlier messages. Dat is precies dezelfde mindset die Adventisten ertoe leidde om de eerdere boodschappen van deze beweging te verwerpen. 2019, Raffia, 2019, Raffia. occurred throughout the year. Het duurde door het gehele jaar. As Putin took over more and more spheres of influence. Toen Poetin meer en meer gebieden, invloedsgebieden innam. Raffia, Raffia. feminism, Feminisme. external and internal. Extern en ook intern. A Time magazine headline from 2019. Een Time magazine titel uit 2019 luidt als volgt. How Putin built a ragtag empire. Hoe Poetin een rijk stichtte. Of tyrants and failing states. Of tirannen en falende staten. It was easily documented throughout the year. Het was eenvoudig en makkelijk te vinden in documentatie gedurende dat jaar. And the internal message towards the end of the year. En een interne boodschap gedurende dat jaar. The internal date. De interne datum. Is August and September and the German camp meeting. Is augustus, september en de Duitse campmeeting. Feminism. Feminisme. We enter a new dispensation. We treden een nieuwe dispensatie binnen. It's May of 2020. Het is mei God is already warning 2020. us about the Apis bull. God waarschuwt ons al voor de apistier. To everyone thinking they're going to wait for God to tell them directly what equality looks like. En iedereen is al druk bezig om uit te vinden wat gelijkheid betekent. To say simply what God is telling them. En ze zoeken naar wat God hen persoonlijk zegt hierover. What you've done is taken a little bit of the message, a little bit of God. Maar wat je in werkelijkheid doet, is je neemt een beetje van de boodschap, een beetje van God. Say, no, this is equality. En dan zeg je, nee, ja, dit is gelijkheid. Like Israel, who said, this is the Apis bull that led us out of Egypt. Waarin, net zoals Israël zei, kijk, dit is onze God. Dit is, It is a representative of our God. Dit is onze God, terwijl het de Apis boel was. Dit is But die God voor ons cast is. in the mold of all the sexism they still wanted to keep. Maar ze hebben dit vervolgens vermengd met een hoop seksisme dat ze niet wilden opgeven. And I want to make one point here. Ik wil nog één punt duidelijk maken. Who messed up who? Wie heeft het wie moeilijk gemaakt? Did Israel go and mess up Egypt? Heeft Israël Egypte in de war gebracht? And make Egypt sexist? En hebben zij Egypte seksistisch gemaakt?
Or did Egypt mess up Israel? Of heeft Egypte Israël in de war gebracht? Because everyone's blaming Adventism. Iedereen geeft de schuld aan het Adventisme. Everyone's blaming Christianity. Iedereen geeft de schuld aan het christendom. Right from here, we should have been tracing it back. Vanaf hier hadden we het al moeten kunnen zien. It's Egypt that did the damage to Israel, not the other way around. Het is Egypte die Israël kapot maakte, zogezegd, en niet andersom. Was marked by death. Het werd gemarkeerd met de dood. External. Extern. Internal, the warning. Intern was het de boodschap, de waarschuwing. Have to do the painful work Het pijnlijke werk dat gedaan moet worden. of allowing others to identify your sexism. Om anderen jouw seksisme te openbaren en te laten zien. The same thing you were expected to do here. Dat was hetzelfde wat je hier moest doen. But didn't hurt as much. Maar daar deed het niet zo'n pijn. From May of 20, Vanaf apostle, internal, death, external. Vanaf mei 2020, apostier intern, dood extern, We come to about August komen we in augustus van hetzelfde jaar. 21. Augustus 2021. Here we find the end of the Afghanistan war. Hier vinden we het einde van de Afghaanse oorlog, As predicted, zoals voorspeld, and the subject of LGBT. en het onderwerp van LHBT. I want to answer someone's question at this point in time. Ik wil iemands vraag op dit moment beantwoorden. The person who asked this question asked it some time ago. De persoon die het mij vroeg, heeft het al een poosje geleden al gevraagd. And my difficulty in answering it privately is I don't think it's that simple. En ik vind het lastig om deze vraag persoonlijk te beantwoorden, omdat het niet zo eenvoudig is om dat te doen. Some corners of the world over the last 3 years Een aantal gebieden in de wereld over de afgelopen paar jaar, especially those heavily influenced by male leadership, met name degenen die betrokken zijn, die mannelijke leiders hebben gehad, have avoided teaching what I have presented. hebben niet They have gepresenteerd wat relied on ik their own material. hebben niet gepresenteerd wat ik presenteerde, maar hebben hun eigen dingen Or they gedaan. have taught elder parminders, Of ze hebben ouderling parminder gepresenteerd. and I strongly doubt they have taught that as he'd intended it. En ik vraag me af of hij werkelijk, of ze dat gepresenteerd hebben op de manier zoals hij dat had bedoeld. And the level of equality in these corners of the world En de gelijkheid in die hoeken van de wereld give an indication of the results of the way they've chosen to teach. zijn een gevolg van de manier waarop ze besloten hebben onderwijs te geven. So I just want to answer a question, but I don't want to spend a long time on it. Ik zal een vraag beantwoorden, maar ik wil er niet The person lang- asked, we have accepted LGBT. Ik zal er niet te lang op ingaan. De persoon vroeg, we hebben LHBT geaccepteerd. He says members here in the ministry En hij zegt, de mensen in onze ministry are asking if the movement will now accept bestiality.
hebben de mensen in de ministry hebben gevraagd, gaat de beweging nu ook bestiality And he said accepteren? he wasn't sure how to answer them. En hij zei dat hij niet wist hoe hij hen moest beantwoorden. Because maybe now that we have understood equality, Want nu we gelijkheid begrijpen, maybe we would accept bestiality as a relationship. misschien zouden we dan nu ook bestiality accepteren als The reason I found that question difficult to answer een relatie. De reden waarom ik dit moeilijk vind om te beantwoorden, is not because it doesn't have a very clear, simple answer, is omdat het niet een heel eenvoudig, simpel antwoord heeft. but because the root of the problem goes a lot deeper. Maar ook meer omdat de wortel van deze vraag en het probleem veel dieper ligt. What's the root of the problem with that question? Wat is de kern van het probleem met deze vraag? If you have a human being, let's say you have this human being, Als je een mens hebt, dit mens, deze persoon, and this human being is going to have a relationship with an animal. en deze persoon zal een relatie met een dier aangaan. I'm not wanting to mock the question. I'm being very serious. Ik wil geen grap maken over deze vraag trouwens. Ik ben serieus als ik deze vraag beantwoord. If they were going to have a relationship with an animal, Als zij een relatie met een dier zouden aangaan, deze persoon, what does that relationship look like? hoe ziet deze relatie er dan uit? Where would you put the animal? Waar zou je dat dier dan plaatsen? Would you put the animal here? Zou je dat dier dan hier plaatsen? Or would you put the animal here? Of plaats je dat dier daar? In brief, Ja, in het kort. is this a relationship of equals? Oftewel, is dit een relatie van gelijken? Consenting equals? Een relatie van gelijken die Or of necessity? of noodzakelijkerwijs? Is this a relationship of headship? Of is dit een relatie van headship? Van ongelijkheid? So people can say lots of reasons why it would be immoral. Er zijn genoeg redenen waarschijnlijk om te zeggen waarom dit immoreel is. Not natural. Het is... Of It's not how we were designed. mensen zullen misschien zeggen, het is onnatuurlijk. Niet zoals wij... The problem is those are the arguments used to argue against gay marriage. Ja, goed, het probleem is dat mensen datzelfde argument gebruiken tegen het homohuwelijk. So I don't much care for those answers. Dus die antwoorden of dat argument kan ik niet zoveel mee. My concern is when obviously multiple people have this question. Mijn zorg is dat als veel of aantal mensen deze vraag daadwerkelijk hebben. In the late months of 2021. In de late maanden, in het laatste deel van 2021. My concern is I believe they've gone through the following process. Dan ben ik bang dat ze het volgende proces hebben doorgemaakt. For their life. Voor hun eigen leven. In a very strong fashion. Op een sterke manier. It's been a man. Was het een man? Over a woman. Over een vrouw.
And then we come to 2021 and we say homosexual relationships are good. En dan komen we in 2021 en dan zeggen we homoseksuele relaties zijn prima. They've still got this model in their heads. Maar ze hebben nog steeds dit model in hun hoofd. But they say, okay, it doesn't have to be female. Ze zeggen, oké, dat hoeft dan niet een vrouw te zijn. Now you can have a man down here. Passive. Nu kan je hier ook een man hebben. Now you Passief. can have a passive man. Dan kan je ook een passieve man hebben. And it's only the places that hold to this. Het is alleen dit. And the religions that hold to this. En alleen de religies die hier aan dit model vasthouden. That associate gay marriage, go from gay marriage. Die het homohuwelijk. To say you might as well have an animal. Dat je dan de volgende stap naar een dier. Or a child. Of een kind. Kunt Because zetten. they're all relationships of ownership, control. Want het zijn allemaal relaties van waarin No consent, no equality. waar er geen gelijkheid is, waar er eigendom is en geen goedkeuring. If people understood the message of equality, Toestemming. Als de mensen de boodschap van gelijkheid werkelijk zouden verstaan, if the members wondering this had have been taught the messages of equality, als de leden hiermee nog moeite hebben, and spent 2 years changing their mindset, en er 2 jaar over doen om hun mindset te veranderen. I'm not going to draw her with long hair and a skirt to make her female. Ik teken er nu niet met lang haar en een rok om het een vrouw te maken. But this is a woman. Maar dit is een vrouw. If they had have got that this existed, Als dit in hun mindset was gekomen. was God's intent, Als dat Gods bedoeling was. they would never have seen gay marriage put a man here. Dan hadden ze nooit gezien dat het homohuwelijk hier een man plaatst. Or a woman and woman. Of een vrouw en een vrouw. And started considering bestiality. Om vervolgens bestiality te overwegen. De relatie met een dier. Which inevitably has to bring up the question of pedophilia. En dan kom je vervolgens ook nog tot de volgende stap van pedofilie. The only people who can go to that question De enige mensen die met deze vraag op kunnen are komen, people who deep down believe zijn mensen die diep van binnen that a woman in a relationship could ever have been replaced by an animal or a child. dat een vrouw ooit vervangen had kunnen worden door een dier of een kind. Because that's what they're saying. Want dat is wat ze zeggen. If you can lower a man to that standard, Als je een man tot die laagte zou kunnen brengen, can't you control animals as well? This is just some of the evidence, dit zijn een aantal van de bewijzen. some more obvious, some more subtle, Sommige wat duidelijker, sommige subtieler. of the efforts once there was female leadership Van de pogingen toen er uiteindelijk vrouwelijke leiderschap kwam in deze beweging. to believe that God would teach them individually what equality looked like. Dat mensen dachten dat God hunzelf individueel wel zou uitleggen wat gelijkheid
zou betekenen. It is also what happens Dit is ook wat when gebeurde people do not approach the subject of LGBT toen als ze het onderwerp van LHBT squarely through the lens of gender equality. niet zien door de lens van gendergelijkheid. The order always mattered. De orde was altijd belangrijk. 2021, 2021, October 24, 24 oktober, there's a presentation is er een presentatie called Understanding Feminism. Die genoemd wordt het begrijpen van feminisme. It is a preliminary study Het is een introducerende studie to a camp meeting starting on about the 27th. een introductie op een campmeeting die, ik geloof, de 27e Those dates begon. might be different if you're outside of Australia. En die datums zijn misschien anders als je buiten Australië woont. That camp meeting is going to cover radical feminism. En die campmeeting behandelt het radicale feminisme. What has already been taught about feminism from 2019 En wat altijd al heeft, wat we sinds 2019 al going to hebben get geleerd, formalized. wordt daar geformaliseerd. Because that's what 2021 is. Want dat is wat 2021 is. It's been growing since the German camp meeting. En dat is alleen maar aan het toenemen sinds de Duitse campmeeting. It's formalized in late October 2021. En werd geformaliseerd in oktober 2021. I want to quote from a Wikipedia page. Ik wil citeren van een Wikipedia-pagina. The Russo-Ukrainian crisis. Het gaat over de Russisch-Oekraïnse crisis. It's the page, I'm sure, being updated daily. Het is een pagina die dagelijks wordt geüpdate. On what is unfolding between Russia, Ukraine and the West. Een pagina die gaat over de crisis in Oekraïne en het Westen en de Verenigde Staten en Rusland. It says in October and November of 2021, Russia began amassing troops and military equipment near the border with Ukraine, creating an international crisis and generating concerns over a potential invasion. Zegt in oktober en november 2021 begon Rusland troepen en militair materieel te verzamelen aan de grens van Oekraïne, waardoor een internationale crisis uitbrak en gevreesd werd voor een mogelijke invasie. Third paragraph down. The crisis has been described by commentators as one of the most intense since the Cold War. De crisis werd door commentatoren beschreven als een van de hevigste sinds de Koude Oorlog. The aggravation of Russian-Ukrainian relations occurred in late October and early November and was provoked by the first combat use of a Ukrainian drone. De intensivering van de Russisch-Oekraïnse betrekkingen vond eind oktober, begin november plaats en werd op gang gebracht door de eerste gevechtsinzet van het Oekraïense leger. It lists some other events that clustered around that same time period. En er volgen nog een aantal andere gebeurtenissen die daar toen hebben plaatsgevonden. During the period from the evening of October 29 to the evening of October 31, 2 days. 2 dagen
van oktober The 29 tot ceasefire oktober regime in 31 Donetsk Oblast was een staakt het vuren in Donetsk en Luhansk. was violated 988 times. Werd het staakt het vuren in de regio van Donetsk was 988 keer And in geschonden. Luhansk, En in Luhansk 471 times werd het 471 keer het staakt het vuren geschonden. in 2 days. In 2 dagen. The foreign policy article from the end of 2021 De Foreign Policy artikel van het einde van 2021 said Putin ends the year on the center stage. zegt dat And as Biden pursued China, en als Biden China voor ogen heeft, for most of the year this looked very unlikely. leek dit vrijwel onwaarschijnlijk de rest van het jaar. I just want to remind us very briefly what we teach. Ik wil ons kort herinneren World War aan I, World War II, kind of overlapping. wat we leren. De Eerste Wereldoorlog en de Tweede Wereldoorlog. Overlappend. But this history is a period of time Maar deze geschiedenis is een periode van tijd. in a way that 19 wasn't. Op zo'n manier dat 2019 niet was. And this is characterized by the Cold War on multiple lines. En dit wordt beschreven als de Koude Oorlog. Foreign policy headline from last week. Een titel van Foreign Policy van vorige week. A new Cold War to decide the future of Europe. Een nieuwe Koude Oorlog om de toekomst van Europa te bepalen. And the world. En de wereld. I haven't wanted to concentrate on Panium. I'm just putting something up very simply for structure. Het is niet mijn bedoeling om het over Panium te hebben. Ik heb alleen dit opgeschreven voor de structuur. But the Supreme Court is also active in October. In oktober is ook het Hoger Gerechtshof in Amerika Regarding actief. the court cases of Mississippi and Texas. Over de court cases, over de rechtszaken in Mississippi en Texas over abortus. So we've seen Panium. Dus we hebben Panium gezien. We're watching it play out. We zien het plaatsvinden. Which it will do for some years. Wat het al doet voor een aantal jaar. We have compared it to 1989. We hebben het vergeleken met 1989. But we also need to contrast it with 1989. Maar we moeten het ook contrasteren met 1989. So often people get fixed on one and forget the other. Soms is het dat mensen zich focussen op één, maar dan de andere vergeten. 1989 was like a new dawn for democracy. 1989 was een nieuwe morgen voor democratie. Vol met People who hoop. wanted that regime to end. Mensen die dat regime tot een einde wilden brengen. The World Wide Web giving a new access to information. Een wereldwijd web vol met informatie en toegang daartoe. Now we have disinformation. Nu hebben we disinformatie. People supporting their regime. Mensen die hun regime ondersteunen. Because of the way the World Wide Web has been weaponized. Vanwege
het feit dat het internet een wapen No is hope. geworden. Er is geen hoop meer. And a fall towards authoritarianism. En een neiging naar een That's all I want to say about Panium. sorry, vergat het woord. Dit is het enige wat ik over Panium wilde zeggen. Compare and contrast. Compare, vergelijken en It's contrasteren. all falling towards the Sunday law. Dit zal ons tot de zondagswet brengen. Coming back to the last two dispensations. We zullen het over de laatste 2 dispensaties hebben. From 2014 to 2019. 2014 tot 2019. The slow effort to introduce the basic concept of gender equality. Een langzaam proces om het basisbegrip van gendergelijkheid te introduceren. 2019 to 2021. 2019 tot 2021. Whether or not people would be willing to have that laid out for them. De vraag is of mensen het wel willen. Taught by prophetic methodology. Of mensen dat willen begrijpen door middel van profetische benadering. Not through news articles. Niet door nieuwsartikelen. If this is a history of compromise. Als dit een geschiedenis van compromissen is. I should put it over the whole dispensation. From here to here. Van hier tot hier. It's all about compromise. Draait het allemaal om compromissen. And we were given an external example. En een extern voorbeeld hiervan. What was our external example? Wat was ons externe voorbeeld? Democrat Party. De Democratische Partij. Biden. So if this is all about compromise. Als dit om compromissen gaat. If it's that important. Als dat zo belangrijk is. Where should you trace it to? Where did it come from? Waar kwam het vandaan? Don't say 2014. Zeg dan niet 2014. Where do you trace it to if it's that important? Als het zo belangrijk is, waar Yes. komt het dan vandaan? 1989. 1989. I want us to go back to 1989. Ik wil terug naar 1989. 1988, George Bush Sr. wins the presidential election. 1988, George Bush Senior wint de verkiezingen. A little context. Ik schets het een beetje in context. In World War II, you had Franklin D. Roosevelt. In de Tweede Wereldoorlog had je Franklin Roosevelt. He was a Democrat. Hij was een democraat. He led the United States till he died in 1945. En hij leidde de Verenigde Staten totdat hij stierf in 1945. 1945, he dies. Hij sterft in 1945. From 1945 to 1988, Van 1945 tot 1988 a Democrat president has never won a second term. heeft een democratische president nooit een tweede termijn gekregen.
It's heavily dominated by the Republican Party. De Republikeinse partij domineert in deze periode. You have a Democrat president in Carter. Je hebt een democratische president, Jimmy Carter. People thought that was a disaster. Mensen vonden dat dat een mislukking was. In comes this attractive, charismatic Hollywood celebrity. Om dan vervolgens deze charismatische, populaire Hollywood-verschijning in het Witte Huis te krijgen. Ronald Reagan. Ronald Reagan. And the Democrats think it's okay to lose to him. De Democraten denken, oké, het is prima om tegen hem te verliezen. He's so charismatic. What hope do we have? Hij is zo charismatisch. They waar lost konden to wij him nog for a op hopen? second term. En ze verloren ook tegen Reagan in de tweede termijn. I think, of course we have. Zij denken, ja natuurlijk hebben we tegen hem verloren. It's Reagan. Het is Ronald Reagan. Even today he has this cult of personality. Zelfs nu heeft hij deze persoonlijkheid nog So they're steeds. not that worried about their political party. Ze waren niet zo bezorgd om hun politieke partij. But then in 1988, Maar dan vervolgens in 1988 they lose to George Bush Sr. verliezen ze tegen George Bush senior. Not charismatic, Helemaal niet charismatisch. not this Hollywood glow about him. Er is geen Hollywood glow die over hem schijnt. And the Democrats get scared. En de Democraten worden nu toch wel wat bang. They could justify losing to Reagan, Het verliezen tegen Ronald Reagan konden ze nog uitleggen. but it's been bad for half a century. Maar het is nu al maar het was al slecht. Sinds The third loss in a 1945. row. Het was het derde verlies in een rij. And a couple of Democrats get together. En een paar democraten komen samen. And in 1989, they write a manifesto. In 1989 schrijven ze een manifesto. It's called The Politics of Evasion. Ze noemen het Explaining the problems within their political party. Ze noemen het de politiek of evasion. And what they needed to do to fix Evasie. them. En zij wilden dit One probleem of the main authors oplossen en repareren. Een van de auteurs van dit manifest was is a Democrat named And- William Galston. een democraat die William Galston heet. I'm going to quote from two documents. Ik ga nu citeren uit 2 documenten. The first is the original manifesto. Eerste is het manifest. The second is an article that he wrote in 2013. Tweede is een artikel dat hij in 2013 schreef. Where he goes back and references that document. Waar hij naar dat document verwijst. En daarna refereert. Because he's trying to give helpful advice now to the Republican Party. Want hij wil nu advies aan de Republikeinse partij geven. The 2013 article does show he wasn't reading political events correctly. 2013, dat artikel uit 2013 laat zien dat hij de politieke toestand in die tijd niet juist But inzag. that's a separate point. It just shows that his logic is very faulty. Maar dat is een separaat punt. Het laat in ieder geval zien dat zijn logica
niet correct is. The Democratic Party's 1988 presidential defeat demonstrated that the party's problems would not disappear, as many had hoped, once Ronald Reagan left the White House. Without a charismatic president to blame for their ills, Democrats must now come face to face with reality. Too many Americans have come to see the party as inattentive to their economic interests, indifferent if not hostile to their moral sentiments, and ineffective in defense of their national security. De nederlaag van de Democratische Partij bij de verkiezingen van 1988 toonde aan dat de problemen van de partij niet zouden verdwijnen zoals velen hadden gehoopt, nadat Ronald Reagan het Witte Huis had verlaten. Zonder een charismatische president om de schuld te geven van hun kwalen, moeten de Democraten nu de realiteit onder ogen zien. Te veel Amerikanen zien de partij als onoplettend ten aanzien van hun economische belangen, onverschillig, zo niet vijandig tegenover hun morele gevoelens en ineffectief bij het verdedigen van hun nationale veiligheid. This is from the 1989 document. Dit is van het document uit 1989. This paper is an exploration of 3 pervasive themes in the politics of evasion. Dit artikel is een verkenning van 3 alomtegenwoordige thema's in de politiek van de dubbelzinnigheid. It then lists the 3. En dan noemt het 3 voorbeelden. 3 mythes die zij moeten overwinnen of moeten The first vechten. myth De eerste mythe is the myth of liberal fundamentalism. De eerste mythe is de mythe van het liberale fundamentalisme. They describe it. Ze beschrijven het als: The first is the belief that Democrats have failed because they have strayed from the true and pure faith of their ancestors. De eerste is de overtuiging dat de Democraten hebben gefaald omdat zij zijn afgedwaald van het ware en zuivere geloof van hun voorvaderen. The second is the belief that Democrats need not alter public perceptions of their party, but can regain the presidency by getting current non-participants to vote, minority groups. De tweede is de overtuiging dat de Democraten de publieke perceptie van hun partij niet hoeven te veranderen, maar het presidentschap kunnen heroveren door de huidige niet-stemmers aan het stemmen te krijgen. De myth of mobilization. We noemen dit de mythe van de mobilisatie. We can keep angering all of the others if we just mobilize the minority groups, we'll win. We maken andere mensen boos, maar als wij gewoon zorgen dat de minderheden blijven komen, zullen we winnen. The third is called the myth of the congressional bastion. En de derde noemen we de mythe van het congresbastion. The third is the belief that there is nothing fundamentally wrong with the Democratic Party. There is no realignment going on, and the proof is that Democrats still control the majority of offices below the presidency. De derde mythe is de overtuiging dat er fundamenteel niets mis is met de Democratische Partij. Er vindt geen herschikking plaats en het bewijs daarvan is dat de Democraten nog steeds de meerderheid van de ambten hebben in de hiërarchie onder het presidentschap. Back to the 2013 article. Terug naar het artikel uit 2013. We, the authors, were under no illusions that these changes would come without a fight. Wij, de auteurs van het document, hadden niet de illusie dat deze veranderingen zonder slag of stoot tot stand zouden komen. There was indeed a fight, but the changes happened. Er was inderdaad een strijd, maar de veranderingen vonden plaats.
skipping some, Ik sla een gedeelte over. holding onto control of Congress, Door de controle over het congres te behouden, permitted some Democrats to think things weren't that bad. konden verschillende partijleiders officieel of officieus blijven beweren dat het allemaal zo slecht nog niet was. They lost that majority in a couple of years' time, by the way. En die meerderheid verloren ze overigens in een aantal jaar. So in the summer of 1989, we sat down to write The Politics of Evasion, which the newly formed Progressive Policy Institute published that September. En zo kwamen wij in de zomer van 1989 bijeen om de Politics of Evasion te schrijven, dat het pas opgerichte Progressieve Policy Instituut in september publiceerde. The essay was a frontal assault on three myths that Democrats had been using to explain away a series of dismal defeats. Het essay was een frontale aanval op de 3 mythen die de Democraten hadden gebruikt om een reeks catastrofale nederlagen te verklaren. Our depiction of the party's political standing was blunt. Without a charismatic president to blame for their ills, Democrats must now come face to face with reality. Too many Americans have come to see the party as inattentive to their economic interests, indifferent if not hostile to their moral sentiments, and ineffective in national security. Ons verslag van de politieke situatie van de partij was onverbloemd. Zonder een charismatische president om de schuld te geven aan hun kwalen, moeten de Democraten nu de realiteit onder ogen zien. Te veel Amerikanen zien de partij als onoplettend ten aanzien van hun economische belangen, onverschillig, zo niet vijandig, ten aanzien van hun morele gevoelens en ineffectief bij het verdedigen van hun nationale veiligheid. As is often the case when you set out to dispel cherished illusions, most of our fellow Democrats were not happy. For some years after, we were not very popular. There were, however, some important exceptions. Notably, a young governor from Arkansas with presidential ambitions, Bill Clinton and his allies, took the findings of the Politics of Evasion to heart, and Clinton became the first Democratic president to win 2 terms in a row since Franklin D. Roosevelt. Zoals vaak het geval is geweest wanneer men gekoesterde illusies probeert te vernietigen, waren de meeste van onze mededemocraten niet gelukkig. Een paar jaar lang waren we niet erg populair. Er waren echter enkele belangrijke uitzonderingen. Met name een jonge gouverneur uit Arkansas met presidentsambities, Bill Clinton, en zijn bondgenoten namen de inzichten van de Politics of Evasion ter harte en Clinton werd de eerste democratische president die 2 termijnen in functie was sinds Franklin D. Roosevelt om 2 termijnen achter elkaar te winnen. So the Politics of Evasion did not make the authors popular. Dus de auteurs werden niet beroemd of bekend of geliefd door het schrijven van dit essay. Except in a small circle that took it to heart. Behalve dan in een kleine cirkel die de aanbevelingen ter harte namen. What did Bill Clinton do to win a second term? Wat heeft Bill Clinton gedaan om een tweede termijn te winnen? Dat is eigenlijk een hele lange lijst. But 2 things on that list he did in 1996. Maar 2 van deze dingen deed hij in 1996. Was sign the Defense of Marriage Act. Het tekenen van de Defense of Marriage Act. And also attack immigration. Why is he doing those things? Waarom doet hij deze dingen? He had friends who were homosexual. Hij had homoseksuele vrienden. He didn't like the act. Hij stond er eigenlijk helemaal niet achter. Was this document correct? Wet.
Is dit document correct? I want to argue they were. Ik zou willen zeggen dat ze correct waren. They were spot on. Ze hadden het bij het juiste eind. Their analysis is accurate. Hun analyse is perfect. The fact that Clinton followed this document to win 2 terms is evidence that it works. En het feit dat Clinton 2 termijnen won, is het bewijs dat het werkte. We argued that there were simply not enough liberals in the electorate to carry the party to victory. To win, it would need to both hold on to liberals and attract a substantial majority of the moderate vote. 3 years later, Bill Clinton sought to do that. Running for president as a new Democrat, he famously promised to end welfare as we know it, campaigned against outsized budget deficits and trade protectionism, and proposed to reinvent government, not expand it. Wij stelden dat er gewoon niet genoeg liberalen in het electoraat waren om de partij naar de overwinning te dragen. Om te winnen moet de partij zowel de liberalen aan zich binden als een gezamenlijke meerderheid van de gematigde kiezers voor zich winnen. 3 jaar later probeerde Bill Clinton precies dat te doen. Hij stelde zich kandidaat als nieuwe democraat en beloofde een einde te maken aan de sociale voorzieningen zoals wij die kennen, voerde campagne tegen buitensporige begrotingstekorten en handelsprotectionisme en stelde voor de overheid opnieuw uit te vinden in plaats van haar uit te breiden. Hij stelde voor de overheid opnieuw uit te vinden in plaats van haar uit te breiden. I want to work backwards. Ik wil even in achtergestelde volgorde And just make some comment werken. on these 3 myths. En een aantal commentaren maken op deze 3 mythes. Ik begin van achter en Could ga they naar make voren. a great difference if they just tried to hold the lower offices? Konden ze een verschil maken als ze alleen de lagere functies in het bestel positioneerden, een positie hadden? That gets debunked. Dat wordt hier gedebunked. Could they win if they just mobilized enough minority groups? Konden ze winnen als ze genoeg minderheden aanspraken? A bit more now than then. Misschien nu iets meer dan toen. For then, absolutely not. Maar toen zeker niet. The demographics have changed over the last 30 years. Maar de verhoudingen hebben in de afgelopen 20, But 30 it's jaar their zijn erg first veranderd. myth that should take most of our attention. Maar de eerste mythe is degene die we goed moeten bekijken. De meeste aandacht moeten geven. Reading from the 1989 document. Ik lees van het document uit 1989. Hè? It's from point 6, the myth of liberal fundamentalism, some of the way down. It is clear that the Democratic Party is actually a moderate liberal coalition party and not a liberal party, a positioning likely to yield positive results in the years to come. Het is duidelijk dat de Democratische Partij eigenlijk een gematigd liberale coalitiepartij is en geen liberale partij. Een positionering die in de komende jaren waarschijnlijk een positieve uitwerking zal hebben. Worst of all, while insisting that they represent the popular will, contemporary liberals have lost touch with the American people. During its heyday, the Liberal governing coalition brought together white working class voters and minorities with a smattering of professionals and reformers. Over the past 20 years, however, liberal fundamentalism has meant a coalition increasingly dominated by minority groups and white elites. Het ergste is nog dat de liberalen van vandaag geen gevoel hebben met het Amerikaanse volk.
ook al beweren zij dat zij de wil van het volk vertegenwoordigen. In haar hoogtijdagen verenigde de liberale coalitieregering blanke, arbeiders en minderheidskiezers met een kleine groep professionals en hervormers. De laatste 2 decennia heeft het liberale fundamentalisme echter geleid tot een coalitie die steeds meer gedomineerd wordt door minderheden en witte elites. Blanke elites. So what they're saying is the party is trying to be too liberal fundamentalist. Dus wat ze zeggen is dat de partij te liberaal fundamentalistisch is. And because of that, they haven't attended to the needs of the middle class, white working demographic. En daarom hebben ze niet aan de behoeften van de middenklasse, de witte middenklasse, hardwerkende witte middenklasse, niet aan de behoeften kunnen voorzien. The second excuse used to avoid confronting the need for a comprehensive review of the policies of the Democratic Party is it's all race. According to this thesis, the major themes of the past 2 decades, which Republicans have exploited so effectively, are all products of and codes for racial divisions. Whatever the ostensible issue, crime, public safety, the death penalty, jobs, the real issues are race, because the Democratic Party has embraced the right but unpopular position on racial justice. It has paid a heavy price among voters who do not share this view. Het tweede excuus dat wordt gebruikt om de noodzaak van een algehele herziening van het beleid van de Democratische Partij te omzeilen, is: het gaat allemaal om ras. Volgens deze thesis zijn de grote problemen van de laatste 2 decennia, die de Republikeinen zo doeltreffend hebben uitgebuit, alle producten of resultaten van en codes voor raciale ongelijkheid. Wat het ogenschijnlijke onderwerp ook is: misdaad, openbare veiligheid, de doodstraf, banen, het gaat in werkelijkheid over ras. Omdat de Democratische Partij het juiste, maar impopulaire standpunt over raciale rechtvaardigheid heeft ingenomen, heeft zij een zware prijs betaald onder kiezers die dat standpunt niet delen. I want us to see the subtlety of it. Ik wil hier laten zien hoe subtiel dit is. One of the main themes for the Democrat Party. Een van de belangrijkste thema's voor de Democratische Partij. If there's an issue with crime, als er een probleem is met criminaliteit, there's an issue with racism, dan is er een probleem met racisme. There's an issue with jobs. Of als er een probleem is over banen, There's a main component of racism. heeft dat altijd een belangrijke component in zich, namelijk het racisme. Nothing can be done about this, continues the argument. Repositioning is out of the question because it would come at the expense of the party's moral integrity. Democrats' duty then is to stand fast, bear witness, take their lumps, and hope that the American people will eventually agree with them. No one should doubt the continuing power of racial conflict in American politics. But it is one thing to say that race matters, and quite another to say that it dominates everything. Daar kan niets aan gedaan worden, gaat het verder. Herpositionering is uit den boze, omdat dit ten koste zou gaan van de morele integriteit van de partij. Het is dus de plicht van de Democraten om voet bij stuk te houden, te getuigen, de consequenties te trekken en te hopen dat het Amerikaanse volk het uiteindelijk met hen eens zal zijn. Niemand mag eraan twijfelen dat rassenconflicten een belangrijke rol blijven spelen in de Amerikaanse politiek. Maar het is één ding om te zeggen dat ras belangrijk is en iets anders om te zeggen dat het alles overheerst. So they're saying, no, we get it, we agree, race is important. Ze zeggen nee, we zijn het ermee eens. Racisme is belangrijk. No one should doubt that racial conflict continues to be a continuing issue. Niemand mag eraan twijfelen
dat rassenconflicten een belangrijke rol blijven spelen in de Amerikaanse politiek. But it's one thing to say that racism matters. Maar het is één ding om te zeggen dat racisme belangrijk is. It's another thing to say that it dominates everything. Maar het is iets anders om te zeggen dat het alles overheerst. It's tough on crime. That isn't a race issue, is it? Om streng te zijn om criminaliteit, is dat geen racisme? Go back to African and American newspapers from the day. Magazines. Als we naar Amerikaanse magazines gaan, Go back Afro-Amerikaanse, to their leaders. Go back to their voting records. als we teruggaan naar hun leiders, naar hun hoe ze gestemd hebben van de Afro-Amerikanen. There was plenty calling for a war on drugs. Ook daar werd opgeroepen tegen een oorlog tegen drugs. Saying lock them up for life. Ze zeiden sluit ze op voor de rest van hun leven. War on drugs, that's not racism, is it? Een oorlog tegen drugs, is dat geen racisme? We agree that it matters. Ja, we weten dat het belangrijk is. But do you just want to hand the entire country to the Republican Party? Maar ja, je wil ook niet dat het hele land op de Republikeinse partij gaat stemmen. Deze kwam niet helemaal over. Ik kan er slecht over And just hope that at some point you'll change people's minds? En dan maar hopen dat mensen hun gedachten veranderen. So it's one thing for us to say that sexism matters. Dus voor ons is het één ding om te zeggen dat het seksisme belangrijk is. Remember, it's end of 2019. Onthoud goed, 2019. From here to here. Van hier tot hier. It's one thing to say that sexism matters. Het is één ding om te zeggen dat seksisme belangrijk is. But it's another thing to say that liberal feminism is sexist. Maar het is iets anders om te zeggen dat het liberale feminisme seksistisch is. That the beauty industry is sexism. Dat de schoonheidsindustrie seksistisch is. That the dowry system is gender slavery. Dat de dowry, het bruidsschatsysteem, wat in veel landen nog is, dat een moderne vorm van slavernij is. That the way members interact with female leadership is sexist. Dat de manier waarop leiders omgaan met vrouwen in deze beweging, dat het seksistisch is. That the root of homophobia is sexism. Dat de wortel van homofobie seksisme is. Sexism isn't everything, is it? Seksisme is niet alles. Hasn't been the problem in your ministry? Is dat zo? Is het niet het probleem in jouw ministry geweest? In your behavior? In je gedrag? In the messages you sent to women? In de boodschappen de berichtjes In die the question about bestiality? die je naar vrouwen hebt gestuurd? Je vragen over bestiality? It's not sexism. Het is geen seksisme. To look at 1888 and 1850. Om naar 1888 te kijken. En 1850. And say, even though it's God. Om dan te zeggen, ook al is het God. Who lined up 1850s slavery. Die de slavernij van 1850. To 1940s Holocaust. Verbond met de Holocaust in de 1940er jaren. To 2020s sexism.
en verbindt met het seksisme van 2020. If that seems extreme to you, Als je denkt dat dat extreem is, I didn't do that. dan denk dan niet dat ik dat gedaan heb. That didn't come from me. Dat is niet van mij gekomen. That's God's compare and contrast. Dat is het vergelijken en contrasteren van God. That's God showing how serious it is. Dat is God die laat zien hoe serieus het is. Let's skip 1888. Laten we 1888 voor het gemak overslaan. By the way, 1888 is not the National Sunday Law. Als ik het over 1888 nu heb, dan bedoel ik niet de Nationale Zondagswet. It's a history like Panium. It's warning of, but it is not the National Sunday Law. Het is een geschiedenis zoals Panium. Het is waarin een waarschuwing klinkt, maar het is niet de Nationale Zondagswet. En A.T. Jones houdt het ook niet tegen. I'm not calling for public evangelism. Ik roep ook niet op voor publieke evangelisatie. But so much of the language of tolerance, gentleness, Maar de boodschap van vriendelijkheid, grace, genade, leading people gently, mensen met vriendelijkheid en geduldig en rustig te leiden. don't drop everything at one time, Niet alles in één keer te introduceren. start with Seventh-day Adventists, Begin met Zevende-dag Adventisten. that's fine. Dat is prima. I agree. Daar ben ik het mee eens. I'll restart my point. We hadden een slechte verbinding even. Ik zal mijn punt nog een keer We're maken. discussing 1989 and democratic compromise. We beginnen met 1989 en het compromis van de Democraten. We're discussing how the party shifted in 1989. We bespreken hoe de partij bewoog en veranderde vanaf 1989. How that shift allowed them to regain some political power in Washington. En hoe die veranderingen ertoe leidden dat ze weer politieke macht kregen in Washington. And one of the points made Een van de punten die werd gemaakt was that they're too fundamentalist. is dat ze te fundamentalistisch waren. They're making issues about race when they kind of aren't. Ze maken problemen over rassen, racisme, terwijl ze er in werkelijkheid niet zijn. We of course believe in grace and love. But over and over and over again in this movement, Maar keer op keer in deze beweging, those arguments are code for the Laodicean condition. Als wij over liefde en genade praten, dan zijn dat codewoorden voor de toestand van Laodicea. One of the benefits of wanting to understand Ellen White's position on gender Een van de voordelen als het gaat om was reading extensively of her writings. Een van de voordelen als het gaat om de genderproblematiek in de tijd van Ellen White is het lezen van haar geschriften. Not just of gender, but of anything I could find. Niet alleen van geslacht en gender, maar alles wat ik heb kunnen vinden. And if you want to throw a quote in the chat, as has been done in other presentations. En als je een citaat in de chat wil gooien, zoals in andere presentaties. Talking about the need for humility and tolerance. Die gaat over de nood van nederigheid en tolerantie. I'll send a whole heap of quotes back where she doesn't seem humble or tolerant. Kan ik een hele stapel
aan quotes, citaten toesturen waarin ze dat niet lijkt te zijn. There is nothing better that Laodiceanism is better at than taking Ellen White out of context. Er is niets ergers dan de Laodicea-toestand te ondersteunen door Ellen White te gebruiken, uit haar context te halen. Misunderstanding her work. Haar werk niet goed te begrijpen. And then posting quotes about grace and love. Om dan vervolgens citaten van genade en liefde te plaatsen. I know that when I'm sharing quotes of hers, Ik weet dat als ik citaten van haar plaats, I only have time for one. dan heb ik tijd voor maar But I één trust citaat. it because of the weight of writings that back up the application I make of that quote. In August, September of 2019, In augustus en september 2019, we're at the German camp meeting. bij de Duitse campmeeting, It's Sabbath. de Sabbat. Different language groups divide for Sabbath school. De Sabbatscholen scheiden in verschillende groepen, taalgroepen. The United States takes one group. Eén groep wordt geleid door de Verenigde Staten. They all discuss grace and love and tolerance. En ze bespreken daar genade, liefde en tolerantie. Completely losing sight of the prophetic message. Ze verliezen de profetische boodschap volledig uit het oog. Point in history they had arrived at. Of het punt in de geschiedenis waar ze op waren gekomen. In A few 2019. days later, Een aantal dagen daarna, their leader says he's returning to Laodicea. hun leider zegt dat hij terugkeert naar Laodicea. And all those with grace, love and tolerance said amen. En al deze mensen die liefde, tolerantie, I would suggest they had never left. die over liefde en tolerantie spraken, gingen met hem The mee. mindset was still there. Verloren And it gets made so subtle. Het is zo subtiel, het is zo subtiel. But ever since late 2019, Maar sinds 2019, what Elder Parminder and I have been fighting in this movement is the Laodicean condition. is wat ouderling Parminder en ik, waar we mee te maken hebben gehad, en we moeten bevechten, zo I would gezegd, argue it's stronger now than it's ever been. is de toestand van Laodicea. En het is nog nooit zo sterk geweest als nu. And it's not intolerant people pointing out others' mistakes. En het is niet intolerante mensen die de fouten van anderen aanwijzen. It's not rude women. Het gaat niet om brutale vrouwen Saying, stop saying sister. die zeggen stop me zuster te noemen. The Laodicean responders De Laodicea antwoorders, women Die as over- well as men, zowel mannen als vrouwen, saying, first, zeggen eerst, you called out my sexism and you made me feel bad. je hebt me seksistisch genoemd en nu voel ik me slecht. That's conservatism, doesn't it? Only conservatism makes you feel bad. Alleen dat is conservativisme. Dat is het conservatieve dat je slecht voelt. So the arguments develop
subtly around this type of thinking. De argumenten vormen zich in deze Must have success manier van denken. Je moet succes hebben with Adventism and the world. Je moet succes hebben met het winnen van Adventisten en de wereld. Can't win a presidential election. We kunnen niet een presidentiële Can't make a difference. verkiezing winnen. We kunnen geen verschil maken. Come on, Democrat Party. Kom op, Democratische Partij. Sexism isn't in this issue, my favorite issue. Seksisme zit niet in dit probleem, mijn favoriete probleem. My lack of support to female Bible workers is only my personality. Door een gebrek aan vrouwelijke Bijbelwerkers is het alleen maar mijn persoonlijkheid. If you don't meet people where they're at, Als je mensen niet benadert en vertelt ze waar ze zich bevinden, you'll never win an election zul je nooit een verkiezing winnen. and be able to gently coax the American public a little further forward. En nooit het Amerikaanse volk voorwaarts brengen. Not saying we're not nice to people, Ik zeg niet dat we niet vriendelijk, dat we onaardig tegen mensen moeten zijn. you can say the truth really nicely, Je kunt de waarheid gewoon heel vriendelijk vertellen. and it still won't look nice or humble if it's cutting and hurt someone. Maar het voelt vaak niet nederig en vriendelijk als het iemand pijn doet. But just win an election, Maar een verkiezing winnen, meet the people where they're at, de mensen geven wat ze willen, get them in, then you can just start coaxing them further and further and further. en kan je ze steeds een stapje verder brengen. So of course we're going to be nice. Dan natuurlijk gaan We're we not talking vriendelijk about zijn. beating someone over the head. We hebben het niet over iemand neermappen. My problem isn't necessarily what you're going to want to say to other people. Het gaat er mij niet om zozeer wat je tegen andere mensen zegt. Because the priests have such hurt feelings over this history. Omdat de priesters zulke gevoelige herinneringen Frankly, hebben aan this deze isn't even geschiedenis. about what they think the Levites will do. Waarschijnlijk gaat het niet eens zozeer over wat de Levieten precies zullen doen. This is how this group of people feel about having their sexism pointed out. Het gaat erom hoe zij zich voelen als hun seksisme wordt besproken. Must have success with Adventism and the world. Dat ze op een seksisme worden gewezen. We moeten succes hebben met de This Adventisten was en de very wereld. strong at the beginning of 2020. Dat was erg sterk aanwezig in het begin van 2020. When people started criticizing good advice. Toen mensen goed advies begonnen te bekritiseren. Because you won't win people. Je zult mensen niet winnen. Criticize the Sabbath. You won't win people. They won't vote for you. De Sabbat bekritiseren. Ze zullen niet voor jou Criticize stemmen. the use of the charts. They won't vote for you. Bekritiseren van het gebruik van de charts. Ze zullen niet op je stemmen. It's more subtle, but the same arguments are made today. Het is subtieler op dit moment, maar dezelfde argumenten en redenen worden op dit So it moment ook gets gebruikt. masked with grace, love, and tolerance. Het wordt gemaskeerd met genade, liefde en tolerantie. And the whole point is, Het hele punt is, sexism isn't everything. seksisme
is niet alles. Elder Tess isn't pointing out a prophetic message about the Sunday law test. Elder Tess heeft het niet over een profetische boodschap tijdens She de is zondagswet. a woman screaming in a restaurant Ze is een vrouw die schreeuwt in een restaurant about a little fly on her shoulder. over een vliegje op haar schouder. Waiting for that good male waiter to come and shoo the fly for me. Wachtende op die ober om die vlieg weg te sturen. Neer te meppen. So I can stop hysterically screaming about gender equality. Zodat ik kan stoppen met het hysterisch schreeuwen over gendergelijkheid. I guess even those who oppose my work like to use parables. Zelfs de mensen die me niet zo lief hebben, houden ervan om gelijkenissen te gebruiken. But sexism isn't everything. Maar seksisme is niet alles. And even in that story of a hysterical screaming woman, they don't see their own sexism. En zelfs in het verhaal van deze hysterische vrouw in het restaurant zien ze niet eens hun eigen seksisme. Ellen White said from the beginning of her ministry, every single time she corrected someone, Ellen White zegt dat vanaf het begin van haar werk, ziet ze iedere keer als ze iemand corrigeerde, they claimed she'd been inappropriately influenced by others. beweren ze dat ze negatief beïnvloed is door anderen. And one of the latest examples of someone telling me I'd been inappropriately influenced En een van de laatste keren dat ik hoorde dat mensen dachten dat ik ongepast en negatief beïnvloed was door anderen, then went and posted the following. plaatsten ze en postten ze het volgende. Science has proven De wetenschap heeft bewezen, men can only unconditionally love a woman. mannen kunnen alleen onvoorwaardelijke liefde hebben voor een vrouw. And science has proven that women can only unconditionally love a child. En de wetenschap heeft bewezen dat vrouwen onvoorwaardelijke liefde kunnen hebben voor een kind. Was that despite what is not hidden, if the blind have learnt to see, I am not being inappropriately influenced. Ik ben niet beïnvloed. Als When I de blinden question konden whether or zien, not gender equality has been taught properly, de vraag of gendergelijkheid op een juiste manier was onderwezen door mij. what is the Laodicean condition? Wat is de conditie van Laodicea, de toestand van Laodicea? You may complain I throw quotes, Misschien klaag je dat ik met citaten aan het gooien ben. but I've read enough to choose these as fitting the context Ellen White gives. Maar ik heb genoeg gelezen om te zien dat de context die Ellen White geeft klopt. Notice the confusion people have with her work. Zie toch hoeveel mensen verward zijn met de geschriften en het werk dat ze deed. In my last vision, I was shown that even this decided message of the true witness had not accomplished the design of God. The people slumber on in their sins. They continue to declare themselves rich and having need of nothing. Many inquire, why are all these reproofs given? Why do the testimonies continually charge us with backsliding and with grievous sins? We love the truth. We love equality. We are prospering. We are in no need of these testimonies of warning and reproof. I put equality in there.
In mijn laatste visioen werd mij getoond dat zelfs deze vastberaden boodschap van de ware getuige het plan van God niet heeft verwezenlijkt. Mensen blijven sluimeren in hun zonde. Zij blijven zichzelf rijk verklaren en hebben niets nodig. Velen vragen, waarom worden al deze berispingen gegeven? Waarom worden wij in de getuigenissen voortdurend beschuldigd van misstappen en grove zonden? Wij hebben de waarheid lief. Wij zijn gezond. Wij hebben deze getuigenissen van waarschuwing en berisping en equality niet nodig. En ik heb equality, gelijkheid, jezelf aan toegevoegd, zei ze. We love equality. We love the midnight cry. We houden van gelijkheid. We houden van de We're middernachtsroep. prospering We zijn welvarend as a movement, aren't we? als een beweging, niet waar? No, we're not. Nee, niet echt. Dat zijn we niet. Why don't you just talk about Panium? Just give us a date. Waarom praat je niet over Panium? Geef ons gewoon een datum. It's the formalization for the Sunday law. Don't you know the date yet? Het is de formalisering van de zondagswet. Heb je nou nog steeds geen datum? I'm not presenting this because it's all I have to teach. Ik presenteer dit niet omdat dit alles is wat ik te zeggen heb. I'm presenting this because this is where my priorities lay and I believe that that is prophetically accurate. Ik presenteer dit omdat ik denk omdat dit mijn prioriteit heeft en ik denk dat dit profetisch correct is. What's the Laodicean condition? Wat is de toestand van Laodicea? It's blindness. Het is What blindheid. does Ellen White say is the greatest reason people are blind? Wat zegt Ellen White over wat is de grootste reden dat mensen blind zijn? The greatest reason that people today are Laodicean? De voornaamste reden dat mensen Laodiceaans zijn? I have been shown that the greatest reason why the people of God are now found in this state of spiritual blindness is that they will not receive correction. It's offensive to them. Men heeft mij getoond dat de voornaamste reden waarom Gods volk vandaag in deze toestand van geestelijke blindheid verkeert, is dat zij geen correctie willen aanvaarden. Many have despised the reproofs and warnings given them. Velen hebben de berispingen en waarschuwingen veracht die hun waren The true witness gegeven. condemns the lukewarm condition of the people of God, which gives Satan great power over them in this waiting and watching time of Raphia Panium. Velen hebben de berispingen en de waarschuwingen veracht die hun waren gegeven. De ware getuige veroordeelt de lauwe toestand van Gods volks die Satan grote macht over hen geeft in deze wachtende, wakende tijd tussen Panium en de zondagswet. The selfish, the proud, and the lovers of sin are ever assailed with doubts. De zelfzuchtigen, de trotsen en de liefhebbers van zonde worden voortdurend door twijfel belaagd. Satan has ability to suggest doubts and to devise objections to the tolerant, gentle testimony that God sends. Satan is in staat om twijfel te zaaien en bezwaren te verzinnen tegen de duidelijke getuigenissen die God zendt. Of staat er vriendelijke en tolerante getuigenissen? Pointed testimony. She doesn't say tolerant. Many think it a virtue, a mark of intelligence, to be unbelieving and to question and quibble. Those who desire to doubt will have plenty of room. God does not propose to remove all occasion for unbelief. He gives evidence, which must be carefully investigated with a humble mind and a teachable spirit, and all should decide from the weight of evidence.
Ik kan het citaat niet vinden wat ze nu leest. Excuus. Ik heb het gevonden. Te laat. You can look behind you at the weight of evidence. Je kunt achter je kijken voor het gewicht van bewijs. And you have to decide for yourself En je moet voor jezelf een beslissing nemen. whether it's Laodicean and conservative, Of het Laodicea is, conservatief. someone to correct you, En als iemand je corrigeert, say, stop calling us brother and sister. stop dan om elkaar broeders en zusters te noemen. Making you uncomfortable. Als dat iets is wat je oncomfortabel maakt, als iemand dat tegen je zegt. Pointing out things that are clearly encouraging a continued misogyny within this movement. Als mensen Pointing out things that are continuing the misogyny within this movement. Als mensen de voortdurende vrouwenhaat in deze beweging blijven voortzetten. En als dat But wordt the essence of Laodiceanism is an aangewezen, unwillingness to receive correction. de Laodicea toestand is een And it's onbereidheid framed om as a correctie worry te for the ontvangen. Levites and the Nethinims that we'll mess up. En dan de Nethinims en de Levites. Ja, daar hebben we ons nog niet druk over te Covered over maken. with ideas of grace, love and tolerance. Als we het hebben over genade, liefde en tolerantie, dan maken we de Levieten en de Nethinims alleen nog maar. God is not more tolerant today than he was 10 years ago or 1,000 years ago. Dan beschadigen we ze alleen maar. God is niet liefdevoller, genadiger, toleranter dan in het What verleden. he's doing is pointing out what he's intolerant of. Wat hij doet is om te vertellen waar hij intolerant tegenover staat. And then the argument, sexism isn't everything. En dan het argument, seksisme is niet alles. Lots of other cases, but not mine. Veel andere gevallen, maar zeker niet die van mij. In this case, you've just been influenced. In dit geval ben je beïnvloed. We love equality, lay off. We houden van gelijkheid. Everything worth possessing in this world must be secured by effort. We've gone down a way. 13. Halfway through. Alles wat de moeite waard is om te hebben, zelfs in deze wereld, moet worden verkregen door inspanning en soms And door zeer sometimes by most painful sacrifice. en soms door zeer pijnlijke opofferingen. And this is merely to obtain a perishable treasure. En dat alleen om een vergankelijke schat te verkrijgen. Shall we be less willing to endure conflict and toil and to make earnest efforts and great sacrifices to obtain a treasure which is of infinite value and a life which will measure with that of the infinite? Can heaven cost us too much? Zullen wij minder bereid zijn om strijd en zwoegen te verdragen, om ernstige inspanningen te leveren en grote offers te brengen, ten einde een schat van oneindige waarde te verkrijgen en een leven dat kan wedijveren met dat van de oneindige? Kan de hemel ons te veel But kosten? for many, their treasured point of view is too much. Maar voor velen is dat te veel. Pride is too much. Trots is te veel. This applies to women as well as men. Dit is van toepassing op zowel vrouwen als op mannen.
Because the second author of the Politics of Evasion was a woman. De tweede auteur van dit document, Politics of Evasion, was een vrouw. And I hear from women all the time En ik hoor van vrouwen in deze the beweging same sexist arguments that I hear from men. Ik hoor dezelfde seksistische argumenten van vrouwen als ik die hoor van mannen. If you were to go to the vows, Als je naar de doopgeloften gaat, the first quote eerste citaat is Isaiah 1:11. is Jesaja 1 vers 11. For what purpose is the multitude of your sacrifices unto me, saith the Lord? I am full of the burnt offerings of rams and of the fat of fed beasts, and I delight not in the blood of bullocks or of lambs or of he-goats. Jesaja 1 vers 11. Waartoe zal mij zijn de veelheid uw slachtoffers, zegt de Heer. Ik ben zat van de brandoffers, van rammen en het smeer van vette beesten. En heb geen lust aan het bloed van varren, noch van lammeren, noch van People bokken. are asking, Mensen how am I vragen going to mij, the Levites? What do I have to do to go to the Levites? mensen vragen mij, wat moet ik doen om naar de Levieten te gaan? The movement already is. De beweging is al We onderweg. already have received a degree of attention not before. We hebben al aandacht ontvangen. De nodige aandacht ontvangen. Our position on gender and LGBT has been noticed. Onze positie over gender en over LHBT wordt al opgepikt. But if you're unwilling to work with leadership, Als je niet bereid bent om met de leiderschap mee te werken, to do what's necessary to assist with the work for the priests, om dat noodzakelijke te doen in het werk met de priesters, objecting to correction, als je correcties niet aankunt justifying misogyny, en vrouwenhaat goed praten en it's like rechtvaardigen. someone after 4 years of not studying Het is net zoiets als dat mensen na 4 jaar niet te gestudeerd te hebben, not passing the exams, niet de examens gehaald hebben. say, when do I get a scalpel? When do I get to operate? Wanneer krijg ik mijn scalpel? Wanneer mag ik eindelijk eens opereren? When do I get to operate on someone? Wanneer mag ik iemand opereren? Tell me when and how I'm going to do that. Vertel me hoe en wanneer ik dat ga doen. My response is, it's not your job, you won't. Mijn antwoord is dan, dat is niet jouw werk. Do jij the niet. first work. Doe het eerste werk. The first work is important. Het eerste werk is belangrijk. It isn't that we ignore love, basic Christianity. Het is niet dat we het fundamentele, de basis But van het... consider slavery, Holocaust and sexism. Het is niet dat we de basis van het christelijk geloof verwerpen, de liefde. Maar kijk toch naar slavernij, de Holocaust, en Consider the fact seksisme. that you're proud that Bates called himself an abolitionist. Joseph Bates noemde hemzelf een abolitionist, hij was tegen slavernij. And no one is saying, oh, that's terrible. It wasn't 1850 yet. Niemand zegt, oh, dat is verschrikkelijk, het was nog geen 1850. He didn't lead the plantation owners gently enough. Hij leidde de plantage-eigenaren niet vriendelijk genoeg. I'm not concerned about the work that the organization does for the Levites. Ik ben niet bezig met wat de organisatie voor de I'm Levieten doet. concerned about individual priests. Ik ben erg bezorgd om de individuele I'm concerned priesters. about their spiritual journey.
Ik ben erg bezorgd over hun geestelijke If you have a toestand. problem with leadership, Als je problemen hebt met leiderschap, talking continental and Elder Parminder and I, en dan heb ik het over continentale leiders en Elder Parminder en mijzelf. God will never remove all your reason for doubt. God zal nooit al je redenen voor twijfels You have to look wegnemen. at the weight of evidence, Je moet kijken naar alle bewijzen die je hebt. decide if our priorities over the last 3 years have fitted with the seriousness of the message. En beslissingen nemen ten aanzien van de bewijzen die we in de afgelopen 3 jaar hebben ontvangen, die de boodschap gevormd hebben. There are people in leadership who need this as well. En er zijn mensen in posities van leiderschap die dit ook nodig hebben. Men and women. Zowel mannen als vrouwen. There's a lot less of it now. Er zijn er een stuk minder van nu. There's a lot less of it now. Because most of them don't talk to me anymore. Want er zijn er een stuk minder nu, want de meesten praten niet meer met mij. But I'm going to keep being that screaming woman in a restaurant for as long as it takes. Maar ik zal zolang als dat het nodig is, die schreeuwende vrouw in het restaurant blijven. That were problems today. I've said a lot in 2 hours. Ik heb veel gezegd in de afgelopen 2 uur. It's a problem of so little time to speak now. Dat is het probleem als je zo weinig tijd hebt om te spreken en zoveel hebt te zeggen. It means things need to get said simply and hope that they're not misunderstood. Ik heb dingen gezegd en ik hoop niet dat ze verkeerd worden begrepen. Just talk to us. Praat gewoon met ons. Right to Elder Parminder. En ook naar ouderling Parminder. There's a problem, we can address it. Als er een probleem is, kunnen we het over hebben. But whether people are confused as to why I keep talking like this or no, Ik weet niet of mensen verward zijn of het vervelend vinden als ik op deze manier blijf doorpraten. this movement has a problem with the Laodicean condition. Deze beweging heeft een probleem met de Laodicea-toestand. The Laodicean condition is another way of saying a history of compromise. De Laodicea-toestand is een andere manier, andere woorden om te zeggen, een geschiedenis van compromissen. We pinned compromise prophetically to the time of the end. We markeren compromissen profetisch aan de tijd van het einde. And used 2 methods of defining it. En we hebben 2 methoden gebruikt om dat te definiëren. First, we used the external, Allereerst hebben we het externe, the politics of gebruikt. evasion, de politics of evasion, their arguments hun argumenten, that we see reflected in the movement. die we in de beweging nu ook zien. Second, Ellen White Ten tweede, Ellen White. just touched the tip of the iceberg En het heeft maar een topje van de ijsberg laten zien. of what she has to say about the Laodicean condition. Voor wat zij heeft laten zien over de toestand van Laodicea. It's a big subject, Het is een groot probleem. but it's all about whether or not we're willing to see our character exposed Het gaat erom of wij ons karakter willen blootstellen. and corrected by this message, En willen laten corrigeren door deze boodschap. and see that that is love. En inzien dat dat liefde is. Because it's salvation. En omdat dat redding is. We'll close in prayer. Laten we afsluiten met gebed.
Dear Lord, Lieve Heer, we want this movement to be successful. we willen dat deze beweging succesvol is. May we not try and make it more successful through compromise. Laten we niet proberen meer succesvol te zijn door compromissen te sluiten. May we look at our own hearts, Laten we toch naar onze eigen harten kijken. be willing to have sexism pointed out, Dat we bereid zijn om seksisme aan de kaak te stellen. and may we see love in that message. En dat we daar dan ook liefde in die boodschap mogen zien. Love in whatever changes our hearts and fits us for heaven. Liefde in alles wat ons hart verandert en ons voorbereidt voor de hemel. Pray, Lord, you'll help your people escape this condition. Ik bid, Heer, dat uw volk deze toestand mag overwinnen. For their own sake, Voor hun eigen redding. Voor hun eigen bestwil. but also because we don't want to take this message alone. Maar ook omdat we deze boodschap niet alleen willen brengen. Selfishly, Op een I'd rather fight with an army. niet egoïstisch alleen, maar ik Pray vecht this liever in met een Jesus' leger. name. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen.